Ga naar het hoofdmenu van je Android-telefoon. Scroll terug naar Market. Dan kun je ziekje. En dan zie je dan naar omroep. Druk enter. En dan zit erin, gratis. Klik erop. Oké. Uw item wordt gedownload. Dan wordt er dus download, dat kun je zien. En de download, en dan gaat het op installeren. Installatie voltooid. En de app is gedownload. En druk bij links op de knop menu, zodat je zien kan alle andere categorieën die je vinden kennen op de app. Of meer. Komt er nog meer. En dan klik op het waar, dan kun je nog meer van het waar zien. Van Moonbig Leaks. En ik zag je weer op. Dat is de app.